Goedemorgen. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Even de kuier in. Even de kuier in, zeker. Doen we dat vaker? Nou, dit is... Nou, dat is, als nou het weer mooi waar is, dan kunnen we weer lekker naar Boetetza. Wie is dit? Antje. En wie is Antje? Nou, Antje die is krek 18 weer ongeveer. En ja, ze binnen krek, krek in het Loonwest, omdat het nou weer heel mooi waar is. En nou kunnen we dus ik lekker weer op stap. En de dochter van Antje zit hierachter. Ja. Maaike. En Roos is dus verzorgster van de hinders. Ja, het is En- net mijn eigen. Nee, eigenaresse is Lianne. Ja. Nou, Roos en Riet en ik bij de nest rennen. Taak van de huid, hè? Hoe lang Ja. past u al op Antje? Ja, in het is een zoontje in oktober ongeveer. Ja, toen heb ik starten met Ans te leasen. Ja, verzorgen. Dat is het door Lize? Ja, dat is zeg maar dat je steeds maar, ja, een soort van hinder. Ja, dat is moeilijk. Ik vertel gewoon vers bedrag en er zit gewoon alles in. Dus Lies, ideaal. Ouders doen wat ik, maar mijn hinders kent dus ook. Ja. En waarom Antje? Nou, Antje is echt super lief. En ja, ze is verkeersmak, dus ze is net bang voor auto's. Dus je kan lekker gewoon naar boeten. En hoort altijd wat mooi? Ja, maar ik vind het hartstikke leuk hoor. En maar dit Ja, waar. is wat mijn hinders? Nou ja, zelf rieden net. Ik ben er ooit een keer uitsmeten, dus sindsdien net meer. Maar mijn nest erin is prima. Ja. En van nest Roos riet prima, dus ik stap er wat naast naar Roos. Ja. En ik moet meestal de boksen uitmesten. Oh ja? Dat mag hoort dat wel, no? Nou, Nou, goed. dat doe ik vaak. Ja, dat Roos ik wel, maar goed, als zij riet toch, dan muk ik even uit. En dan ben we tachtig klaar. En dan gaan we naar huis staan. Oh, die hobby is ik een beetje in hartje hobby worden. Ja. Ja. Als ik net bij de hinderse was, is toen had ik net zo snel komen. Nee. Nee jongens, ik niks meer hinders net, nee. Maar goed, mijn zoon is nog nooit en ik ben uit man met voetbal. Maar goed, die redt zichzelf nog wel en nou krijgt de dochter al onderdag.